De AZ-delegatie komt als eerste aan bij het businesscentrum van het KNVB. Met de arbitragecommissie uitspraak dwanseel over de zaak Afonso Alves. Marcel Brands en Toon Gerbrands checken nog vlug even de laatste sms-berichten en dan meldt ek Heerenveen hem. Directeur Ime Kuiper vreegt hem dan nog altijd aan wat hij hier eens doet. Nevens hem had AZ een probleem met Alves en net met Sportclub Heerenveen. Toch hoopt het Kuiper duidelijkheid te krijgen. Wij zijn z'n vier aan heen eigenlijk ik wel een beetje zet van het hele verhaal. En we willen graag dat we helderheid hebben of wij nou met oorclubs onderhandelen kunnen of net. Of Alves nou vrij is om te gaan te staan of net. En dat ben een vraag die ons bezig houden. En de grote vraag is vanzelfs, is het contract dat Afonso Alves bij AZ ondertekend heeft rechtsgeldig? Daar moeten deze drie wijze heren haar nu boegen. Op dat contract staat geen handtekening van de advocaat van Alves. En daardoor vindt Heerenveen dat het contract komt te vervallen. Boven dat wil Alves zelf ook net meer naar Alkmaar. De haatpersoon is er zelf net in Zeist. Zijn advocaat wil, Pim Vos. En na rom oordeloeren is er een schorsing. In de hoop dat alle partijen er toch nog uitkomen kunnen. In het skoft gaan de advocaat van AZ en de advocaat van Alves naar Boeten om te praten. Volgen toch allerhande cameraploegen. Het is een komisch gezicht, maar het smiet neert op. En na een kwartier gaat elke niet dan weer naar binnen voor het tweede sessie. Na rond 2,5 uur komt dan de voorzitter van de arbitragecommissie met een oordeel. Nog net een definitief oordeel, maar wel een voorlopig oordeel. Want hij zei, ja, het had er toch alle schijn van dat Afonso Alves en AZ een gildig contract sluiten hebben. Probleem is wel dat Afonso Alves ook nog altijd een contract heeft bij Sportclub Heerenveen. En juist dat maakt deze situatie zo lastig. Directeur Ime Kuiper vreegt hem ook wat hij met dit voorlopige vonnis kan. Zonder instemming van Alves kan Heerenveen toch net bepalen met de Braziliaan speliemat. En Alves die wil net meer naar AZ. Het feit is dat wij een contract met hem hebben, dat het net rechtsgeldig beëindigd is op dit stuit. En dat is een van de problemen die er weer. Nou, die rechtsgeldige beëindiging is er net en wij zullen weinig kans om die op korte termijn te krijgen. Als dat besluit is zo dat hij dan teruggaan moet naar AZ. Het definitieve vonnis komt pas oer een week. Toch viel AZ hem na justerjoen de morele winnaar. Je zit met het dilemma, dat is het dilemma waar de commissie dan voor staat, van waar hebben we het nou precies over? Hebben we het nu over een speler met 2 contracten of hebben we het over een speler die gewoon van AZ is? En als ik dan de woorden van de voorzitter goed beluister, dan zeggen ze heel nadrukkelijk, het heeft er alle schijn van dat de speler nu van AZ is. Maar ze houden wel een voorbehoud en daar moeten we een week op wachten. En Afonso Alves die zit na elke gedachten op dit stuit in Engeland. Werd hij een contract tekenen wil dat hem van 4,5 jaar om Middlesbrough verbindt.